Goeiedag aan iedereen die kijkt. De vergissing die veel mensen in de fantasy zien en het wereldje maken, is dat ze denken dat ik het persoonlijk naar hun bedoel als ik grappen maak. Alleen dat is niet zo. Het is niet naar jou persoonlijk bedoeld. Sommige dingen zijn echt op de man af op het forum geschreven op die persoon. Maar mensen nemen het te veel persoonlijk en zijn een stelletje achterbaksen, roddelachtige zijkaards. Vaak heb ik daar gewoon geen trek in en dan ga ik er niet meer tussen zitten omdat ik ze vervelend vind. Ook naar mij toe. Sommige dingen gaan mij persoonlijk gewoon veel te ver. En dan wil ik die mensen eigenlijk liever niet meer zien. Maar ze moeten wel even in acht nemen dat de grappen op het forum niet per se naar hun persoonlijk bedoeld zijn. En ze trekken zich veel te veel persoonlijk aan en raar als ze zijn. Eigenlijk moeten ze die humor met een korrel zout nemen. Goddammit, people, take it with a lump of salt. Want ik kan het al lang al met een korrel zout nemen en het als humor opvatten. Mij persoonlijk lukt het wel, alleen de ander lukt het niet. De ander is lichtgeraakt en hooggevoelig of gewoon een zeikmuts. Zo kun je het natuurlijk ook opvatten, want zijn die mutsen een stelletje zeikerts? Dat is eigenlijk meer hoe ik erover denk. En hoe langer ik erover denk, hoe meer ik me eraan loop te ergeren. Misschien ben ik dan een te normaal mens of zo, maar eigenlijk vind ik die mensen maar vreselijk zoals ze zijn. Intern, dan ben ik gewoon te pittig voor die mensen en dan moet ik gewoon mijn verlies nemen en afstand houden, zoals dat heet. Dat is eigenlijk hoe ik er echt over denk, maar die zeikers moeten stoppen met zeiken. Misschien is dat het grote probleem wel. En eigenlijk vind ik dat ik daar niks meer tussen te zoeken heb zoals het gegaan is. Maar dan heb ik de eer echt aan mezelf gehouden. En een eerlijk mens komt dan ook niet meer terug voor zijn eigen fatsoen. Dat meen ik. Een echt eerlijk mens komt dan niet meer terug. En dan heb ik het altijd bij het rechte einde gehad. Tja. Ahem.